Het gerechtshof in Ljouwert behandelt Joert het hege beroep in de moordzaak Murkie de Vries uit Koorstertille. De 49-jarige vertochte uit de Harkema stiet op benij voor de rechter. Hij werd in 2009 veroordeeld, staat 24 jaar cel voor het deerschitten van Murkie de Vries. Neven zijn advocaat zou de man tasje die het kan wijzen omdat er een allergische reactie hier op medicijn die ter broekte. De advocaat is om vrijspraak. De Friese radio en televisie moet er net bestuurd worden vanuit Hilversum, maar moet een eigen bestuur houden. Pol kan er op het merk van begeleidschtechniek geerwerken worden, maar de omroep in Hilversum. Dat ziet in een advies van de Rief van Cultuur, onder staatssecretaris Sander Dekker. Die wil krijgt dat regionale omroepen opgaan in de NPO, de jerdere NOS. Een 29-jarige vrouw uit Vegelingsoord en haar 12-jarige dochter binnen juist jong verwoenen rekken bij een ongeluk in Oudeharske. Beide slachtoffers kwamen in botsing bij een 24-jarige man uit Sint-Niek. De vrouw rekken zwier verwoenen. Ze is met de traumahelikopter naar het UMCG in Greens gebracht. De 12-jarige dochter is met de ambulance naar het ziekenhuis van het Jereveen gebracht. Friesland heeft het mooiste varkgebied van Nederland. Dit onderzoek doet blijken dat 12 4 watersporters van plan is om Friesland in de komende jaren op een nij te dwaan. Maar liefst 80% van haar beoordeelt de provincie als tegen onttrekkelijk, maar een gemiddeld rapportcijfer van 8,1. Joen en vannacht helder waar, het 3 graden en er is op een nij kans op frost van de groen. Morgen eerst flink wat zinnen, maar dan in de bewolking. Het wordt een graad als 15 en er zit een vrij krachtige eerste wind.